wil mij aanvallen. Kijk, ik Die poëzie die komt achter mij aan. Omdat ik chips heb. Dit ding volgt ons al een half uur. Ik zweer het. Hij komt je pakken. Ik vind het echt niet leuk. Ik weet niet als hij komt omdat ik mijn jurk heb of als hij komt voor mijn chips, maar hij komt. Hij komt je pakken. Hij komt nog steeds, hè? Oh, kijk hem rennen. Hey, let op, man.